Dat is wel makkelijker is. Ja, goed, je dat gedaan. Maar dat is ook niet snel. Maar ja, als die bezig zit, dan rij je daar ook in. Hoe rij je in? Dat is eigenlijk. Kijk, goed. Zou dat in de jonge jaren zijn geweest? Op die volkswetenschappen. Maar ja, nu sta je toch niet aan de praten. Ja, dat ga je wel zoeken tot aan je opbrengen natuurlijk. Jongen. Die staat er dat die paal niet op. Betere conditie voor je ongeluk. Succes. Of toen je... Het was heel vaak eigenlijk altijd vanaf de eerste opdracht. Alvast krijgen we een rondleiding van de huidige bewoner. Nou, dat is waar.